Volg Rode JC Kerkrade ook via Hives, Facebook en Twitter. Zo ben je altijd op de hoogte van het laatste nieuws van jouw favoriete club. Woensdagmiddag was het in Blijerheide tijd voor de aftrap van de buurtbattle. Een straatvoetbalcompetitie die in de maanden mei en juni plaatsvindt door heel Kerkrade. Een straatvoetbalcompetitie, niet zomaar voetbal, maar die wordt gedragen door fair play en respect. Dus ze willen fair play met voetbal eigenlijk ook afwisselen. Daardoor spelen ze op vier dagen spelen de kinderen dus een potje voetbal tegen elkaar. En vier andere dagen, andere woensdagen, worden er workshops gegeven door verschillende mensen uit Kerkrade. Waarom hebben jullie deze competitie opgezet? Wat is het belang hiervan? We willen het respect een beetje bijbrengen voor de kinderen uit Kerkrade. En dat ook in samenwerking met de woningcoöperaties Heemwonen en Wonen Limburg willen we dit dus aanbieden voor de kinderen uit Kerkrade. Ja, ik vind het gewoon leuk om te voetballen, lekker potjes spelen. Dus ik vind het wel leuk. En Jari, zijn jullie normaal ook een voetbalteam? Hoe kennen jullie elkaar? We zitten in de E1 van Kerkrade West. En Robin, kunnen jullie een beetje goed voetballen? Ja, heel goed. Maar we laten het niet zien bij SKW. We laten het niet echt zien. Waarom lukt het dan niet? Ja, we passen gewoon niet goed en zo. Meestal glijden we uit en zo. En de verdediging is niet goed. Ambassadeur van de competitie is local hero Guus Hupperts. Ja, dat is natuurlijk mooi dat ik hier ambassadeur van ben geworden. En dat is ook mooi naar mij, want ik ben toch van Roda. En dat ze mij gebruiken daarvoor, dat is mooi. Nou wordt er vandaag op straat, op zo'n kruifkoord wordt er gevoetbald. Hoe is dat vroeger bij jou gegaan? Ben je meteen altijd op een veld gaan voetballen of heb je ook op straat gevoetbald? Meestal op een veld, meestal. En ook op zo'n kleine veldjes om daar een beetje te voetballen met vrienden en op school en zo. Ondanks de kritiek op hun eigen spel bij de lokale voetbalclub zijn de spelers van de West Stars wel tevreden over hun wedstrijden bij de buurtbattle. Ja, vandaag gaat het wel redelijk. Ja. Robin, hoe is de eerste wedstrijd gegaan? Goed. Goeie passes geven, mooie doelpunten gemaakt. Dus ja, voor 10 overwinning. Hoeveel hadden jullie gewonnen? 7-4. 8-4. De komende 2 maanden wordt er nog door heel Kerkrade gevoetbald tijdens de buurtbattle. Ja, we gaan zeg maar in mei en juni, iedere woensdag, hebben we dus ofwel een voetbalworkshop, ofwel een voetbaltraining, ofwel workshop. En de finale wordt dan op 3 juli gespeeld. En die finale vindt plaats op het parkeerterrein van Decathlon. En dan in juli is de finale, hè? Jullie gaan voor de hoofdprijs, denk ik? Ja, dat willen we allemaal.